Caught in the crowd, I'm just another face. Het succes van de Frieske feskuskreeuwster Elske de Walle werd hield iets grutter. 2 weken geleden kreeg ze de Frieske Eier van het Prins Bernhard Cultuurfonds, bedoeld als stimulans om vooral terug te gaan. En dat is ik van doel. Goeie, welkom bij de K-route. Eerst even op een rietje wat we hier al hier in het programma hebben. Elske de Walle dus, want het komende jaar wordt een belangrijk jaar voor haar. Dan maakt ze haar eerste theatertour door het hele land en in een maitijd komt dan ik nog haar tweede cd uit. Anja Veenendaal maakt een reportage. Ze won de Frieske Pop Award krijgt net, maar toch wie het jaar 2011 een goed jaar van de Frieske ska-band Mr. Wallace. Eerder dit jaar won ze ook al de Kleine Prijs van Friesland. Genoeg reden om eens een keer nieuwe kennis te maken. Het Jumpin' Jazz Orchestra is een nieuw jazzorkest in Friesland voor jonge professionals. Komende vreed is het de eerste keer dat ze mooi een Christshow komen, inclusief een showdance performance. Het heeft een schofje stil geweest om Elske de Walle heen, maar stilzitten het ze net, want er komt een theatertour en een nieuwe cd. Het verhaal van Elske begint bij haar ouders thuis in Veenwoorden. En eigenlijk in het tuinhuisje, want daar waard muziek maken. En mij er ik bij, want die knipt en plakt wat door. E5, zit het wel een goed teken. Toevallig lijkt dit de favoriete plek. Zit je dus op Zwarte Haan, is het nog echt stil. En dan staat ze daar heel stoer op die houten pjel, maar haar leerskus. Ja, die ben je al kapot vreten door de hoen nou. Ik ga nou al horen. Ja, hè? Ja. Maar dan denk ik van ja, hier herken ik mezelf. Dan denk ik van ja, maar zo is ze ik. Ik bedoel, ze is een sociale meid, maar ja, ze vindt het ik nog heerlijk. Krijgt ze als vroeger van lekker alleenig. Krijgt ze als ze in haar hokje ziet en wat ompielen. Een hele mooie ding, meidje. En dan komt ze daar maar weer om en dan laat ze het jaren. Ja, en dan tot ontroerend staan. Nou, dit is het fameuze hokje. En ja, hier is het eigenlijk voor mij, voor muzikaal betreft, eigenlijk wel begonnen. Dus met hem hier bedacht om maar een hokje te bouwen, werden we dan... Er werd dan alle boeken inkomen en toen dacht ze, nou die ben zo leuk met muziek bezig. En toen had ze dit, zeg maar, voor u maken. Er zit nou al hier sportattributen, maar hier in principe heb ik altijd oefenen en hier ben ik begonnen met feskuskrowen. Dus ik zie dit zelf nooit, dus dat is dat al hier. Het is wel heel leuk, hè, om het al hier achter elkaar te zien, maar... Zocht je met een Elske mij ambities? Ja, Elske heeft een enorme drive. Ja, Elske die wil vlammen. Caught in the crowd, I'm just another face. I'm trying to fly, learn how to fall. It's never enough when you want it all. I can't give up, I can't give up. Oh, you gotta believe, oh, this is for those who are chasing the end. Dan komt er een theatertour in het nieuwe jaar. Ja. Wat zie je als dwaan op het podium? Jongen, in eerste plak. Maar er moet meer komen vanzelf. Ja, dat is het mooie van theater. Dan krijg je echt de kans om het wat verder uit te bouwen. En om wat meer van die zelf te laten, behalve die muziek. En ik wil dan echt wat meer achter de feskus, de verhalen achter de feskus. Wat ik ermee bedoeld heb misschien, of hoe het tot stand komen is. Ik denk sowieso dat mensen gedwongen worden om te zitten. Dat is sowieso al meer luistert naar wat er zijn wordt. En als het bijvoorbeeld ergens stiert op een festival en dan is meer op de muziek en dan denk je, dat klinkt wel lekker. En dan luistert misschien net echt naar de tekst en naar het verhaal zeker. En, dus ik hoop wel dat mensen dan denken, goh, dat is een nieuwe dimensie van een noemer. Wat wie voor mij echt een moment dat dacht is van, hé, nou breekt ze terug. Of nou rint het. Nou, dat is ja, de veelsel van er zit wat in. En dan komt ik al wat uit. En,
Maar ja, daar Dit is net echt een moment of Nee, zo. daar steen je net bij stil. Wat ik heel speciaal vond, wie Auroene Vreed, dat ze die Anje kreeg. En toen hier de CDK een hele mooie opsomming van haar feiten dan. En toen dacht ik van ja, toen realiseerde ik me eigenlijk van, daar stier net bij stil, want daar groeit mij, hè? Ja. Daar groeit mij met Lietse Famke, daar groeit mij maar haar droom, haar ideaal. Ja, dat gaat vanzelf. En als Elske hier thuis komt, dan is het gewoon een zakkie, hè? Dan komt ze gewoon lekker thuis. En dan, ja, dan we hebben het er wel over, maar dan is ze gewoon als een dochter die komt bij haar ouders thuis. I'm singing this song, only thing that I can. Singing this song, this is just about. Hier komt ook die nieuwe cd uit. Ja. Want de eerste, wie vanzelf, had opgenomen in Amerika, maar studiomuzikanten. Ja. Deze cd maar die eigen band. Ja, klopt. Hoe viel dat? Dat wie voor mij eigenlijk wel een soort eis, dat ik met mijn eigen band in de studio woon. Terwijl dat ik volle spelen had onder hier. Ik zit van, ik viel me gewoon er goed bij. En dat is voor mij ook belangrijk om me goed bij mensen te vielen. Dus daar ben ik heel blij mee. Dat je houdt echt een soort gevoel van, dat ze toch maar echt als een bandje dost. En dat er meer betrokkenheid in zit. Dat we het met z'n allen doorgewissel. En als de komst als zangeres alleenig, dan is het, dat vul ik in, maar dat dan just another job, zeg maar, van die muzikanten. En dit is echt, we gaan samen met z'n allen gaan we dat album uitzien. En dat viel ik wel heel erg. En dat is voor mij heel belangrijk. En daardoor kan ik ook excelleren en het beste uit mezelf halen. Er zit hier in een interview, er zit er, ik wil een wereldster worden. En dan zeg ik toch wel een soort naïviteit of zo. En dat is wel heel mooi. Maar natuurlijk is het heel mooi dat ik... En natuurlijk haast dat nog altijd wel. Dat is denk ik, het voelt het mooi wezen als de wereld verovert, zeg maar, in een soort romantische manier. Maar dat is heel in het begin. Dat is dan in 2007. En dan had je toch een soort jeugdige naïviteit. En dat, toch alles wat er dan gebeurt, wist ik al een beetje hoe het werkt. En dat zoek ik nou net met z'n gauw steeds. Doe ze mij de liefde uit. Doe ze mij de liefde. Doe ze mij de liefde uit. Doe ze mij de liefde. Wat is het plan? Wat was het in de holle haast van, daar wil ik heen? Nou, ik zou heel graag willen dat een heel soort mensen in Nederland weten waar ik ben. En dat ze denken, we gaan naar een concert daar. En we kepen die platen. Dat is eigenlijk wel het doel. En hoe ik daar kom, dat weet ik net. Maar dat is, het doel is gewoon dat ik daar een langdurige carrière uit hel in. En ik een heel soort spelen in. Het liefst over de 10, 20 jaar nog steeds. Zou je dat doen, hè? Zet hem op. Ja. Doei. Nou, ben vers. Doe je? Hoi, doei. Als je zin hebt in een feestje, dan moet je nou even zitten blijven. Want wij zijn op paardwest met de Frieske ska-band Mr. Wallace. Misschien zou het de naam jou wel wat, want zij won begin dit jaar de Kleine Prijs van Friesland. En het Aarhune weekend maken ze kans op een Frieske Pop Award. 2011 weer dus een goed jaar van deze band. Genoeg reden voor u om eens even kennis te maken. Ha, goeie. Kom maar in. Pottenvaai alsjeblieft. Nou, welkom in het Mr. Wallace huis, zullen we maar even zeggen. Dit is onze hall en wall of fame. In een flatje in Grace samel je de bandleden die uit die cirkel omkrieten komen, haar van de optredens. Het hele huis ademt muziek uit en de morgen door het tjenst als plakboek, maar het winnen van de Kleine Prijs als een van de hoogtepunten. I believe it was 3 years ago. Someone told me I should say hello. I must admit I didn't like you directly. Joen hier krijgt zoiets van, nou, wist wat? Er zijn een soort mensen en er zijn een protte mensen die het leuk vinden en laten we maken gewoon een feestje van meidje. En winnen of net winnen, ik bedoel, we zijn toch, we gaan wel lekker en s'avonds wel, dus zo koek ik het gelukkig even loslitten. En misschien had dat het een wel dier. Oh, this must be life. Oh, this must be life.
Nou, ik nog een poster hier, wat voor hier zitten dus mij strijden op. De mensen die hier wengen. Dit wie de Joenen naar de kleine prijs. Die hele Joenenweek gewoon leuk. We waren helemaal in de stemming toen we erom kwamen. En we vonden het heel spannend, want er wie een orenband mixtape werd van wij dachten van, ja, die ben ik wel, misschien winnen die het dan ook wel. Maar ja, ik denk dat ik dan voor iedereen praat, maar ik wil eigenlijk zo graag winnen. Want ik denk van ja, we hadden nou eenmaal een mij die in. En ja, dat wie euforisch. Dat wie wel heel erg mooi. Ja, vooral het eerste hier, wie gewoon heel goed, wie echt een vliegende start in het eerste hier. En de kleine prijs, want die voor mij precies een jaar na onze eerste optreden is. Maar dat is echt een hele mooie afsluiting van het eerste jaar. Wat heeft het tussen Lissen en Jelle hier maar nou, wat heeft het je gebracht na die kleine prijs? Het is vooral publiciteit, denk ik. Dus het is echt een flink in het de krant had artikels kunnen van mij, Fries Dagblad. We best echt even, maar van een jaar lang best even het uithangbord voor Friesland, zeg maar. Ze hebben we weer ondervragen gekregen voor optredens op het Friesstraat Festival. Festivals in Heeg, zeg maar. En dan is echt een beetje de kleine prijswinnaar, zeg maar. Give it up for Mr. Wallace! Goedenavond, podium, mijn bril is kapot! Hebben jullie zin om te kijken? Hoe ben je ooit begonnen? Ja, dat verhaal begint altijd op een woonboot van een vriend van ons. Die een hele grote ska-liefhebber is dat. En wij luisteren vroeger altijd heel veel naar ska in onze vriendengroep, zeg maar. En we gingen heel vaak naar ska-concerten, meisje al. En toen zijn Rens en ik gewoon op een gegeven moment laat ik het zien elkaar. Van we wisten beide dat we heel actief met muziek bezig waren. Van ja, laten wij gewoon eens een keer een ska-bandje beginnen. Gewoon zien hoe het uitpakt. En toen zei Rens, kijk, wat ideetjes van een paar versjes. En ik zei, nou prima, dan ga ik een keer wat muziekje mee zien te aan. We hebben gewoon begonnen met een akoestisch gitaartje op mijn kamer en er is een heel iets pianootje erbij. Toen hebben we de eerste versjes gekregen, dat we eigenlijk direct in iets van, hey, misschien gaat het wel werken. Het is heel up-tempo en vrolijk en je wordt er heel blij van en het is weer eens wat oors. Ik denk dat dat gewoon heel... dat vond ik heel erg leuk, dat het weer eens wat oors is dan wat je eigenlijk normaal jaren, denk ik. En ik vooral op festivaltjes en zo, dan merk ik wel... dan ben wij vaak wel gewoon... Het is echt een vriendenploegje. En er is niks leukers dan dat die meesten muziekmakers op zo'n moment. En daar krijg je zo'n energie van. En dat is eigenlijk, daar zijn we denk ik wel onbekend. Ja, het slaat gewoon om. Ska is gewoon hele vrolijke muziek. En heel veel meesten zeggen inderdaad van, ja, ik ga net zo vol aan mijn ska. Of ik ken eigenlijk net zo volle ska mensen. Maar dan vind je het wel leuk. Want dat komt gewoon omdat het zo'n vrolijke muziek is. Ja. Natuurlijk weet ik nog de jong van de Frieske Pop Awards in Ljouwert. De muzikale afsluiting van een mooi pop hier in Friesland. Met onder andere een Talent Award nominatie van Mr. Wallace. Mr. Wallace. Verschillende bands en organisaties weer nomineren voor de Clipcar Clip Award, de Talent Award, de Publieksprijs en de Frieske Popprijs voor beste band of initiatief. Die laatste prijs ging aan een van de jong naar het nieuwe Ljouwerter poppodium Asterix.
Mr. Wallace moest helaas onzien dat de band Black Box Red er mooi de Talent Award van trok hier. Maar dat maakt het feest net minder grut. Als je goed om je heen zorgen, dan mag het wel opvallen dat er in Friesland een hele soort muziek maken wordt. Prachtig, al die orkestjes en die bands. Wij wisten net dat er een nieuw jazzorkest oprichten is. Op Peer kwamen we erachter. Het Jumping Jazz Orchestra. Maar alleen nog maar professionele muzici. Komende vrijdag dan komen ze maar een complete Christshow in het congrescentrum van Drachten. Evert van den Berg die is een jazzleefhebber en die wil er meer van weten. 8 bars. Keep repeating Pavel when you're finished. You sit down, you stand up. When you're finished, we have a trumpet solo, I guess. What is the solo form? Just 8 bars. Boom, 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 boom. Hartstikke nice. Ik ben begonnen dit jaar in januari. Hebben we inleidingskoop bij de Kamerverkoophandel. Nou ja, zoals wist in kwart voor hier van tevoren maar eigenlijk alles regelen. Dus ja, eigenlijk ben we begonnen op 2 oktober. Dat was de oude trap in het Postjes Theater in Heerenveen. Met Francine Vertuinen en de trompetist Ruud Bruls van het Metropoolorkest. De bezetting is in principe een traditionele bezetting. Er is 4 trompetisten. Er is 4 trombonisten, waarvan hij een bastrombonist. Er is 2 alten, 2 tenors, 1 bariton. Contrabas, heel belangrijk. Vleugel, of piano. Drums en een gitarist natuurlijk. Op een moment hersteken van nou, mijn eerste Groenenberg bijvoorbeeld. Dat is heel luchtig. Dat is eigenlijk Nederlandstalig muziek. Dat is heel wat oors dan in 20 januari. Stemmen in het Postjes Theater met V. Klaassen. Nou, dat is een geweldige jazzzangeres. Dat is weer heel wat oors dan. Joy Stevens, wat we dan 16 december hadden. Want dat is weer heel luchtig. Dan is Hit the Road Jack en dat soort stukken komen dan uit terug. Dus het kan alle kanten op. Door alles wat mijn beweging te maken had, mijn dans, mijn gezond zijn, mijn welzijn, mijn heel veel facetten nog eromheen om het zo breed mogelijk te houden. En waar ben je deze famkes dan? De famkes ben ik al famkes die sommigen al 12 hier, dus vanaf het begin al bij mij doen ze. Ik bij ons lesjouwen, ik van boeten nou komen die op een gegeven moment goed genoeg wien en ik wil heel graag erbij wonen en door middel van een bepaalde auditie toch aansluiten ben ik bij de groep. Ja. Ik wil. Hij is anders dan ik. Ja, ik denk dat wij pas de derde keer als het refrein komt, dat wij dan pas beginnen. Ja, dus als je het eerste en het tweede refrein laat je gewoon gaan, dan pas kom je rustig in en dan op het moment als het derde refrein begint, dan doen we het, want dan kun je gelijk doorgaan met die solo's.
don't you treat me this way, for I'll be back on my feet someday. Is dat speciaal voor je? Maar real music? Ja, dat werkt wel heel mooi. Het verleidelijke is als je een band hebt of een tape hebben die wij van tevoren kregen, nou, die oors is, dan wordt het wel oors weer spelen dat je daar even op aanpassen moet. Maar ja, het je het even goed snel oppikken kennen en die famkes die dames die pakken dat ik wel weer snel op. Dus dan is dat het wel een extra dimensie aan het doen. En ja, dat is wel heel leuk. Het is eigenlijk een voltalige Amerikaanse big band, maar 6 nationaliteiten, ze komen allemaal uit. En we spelen heel uitlopende muziek steeds maar. Dus, de naam Jumping Jazz Orchestra, Jumping, dat is dus bedoeld voor talenten, steeds maar. Elk optreden, elk concert is weer wat nice. Het is de enige soort hier in het noorden. Is dan de Stage Band natuurlijk, in Grace, dat is ook een beroepsorkest. En hij is het orkest. Good looking, so refined. So would you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every guy I see. Hey, big spender. Spend a little time with me. En nou, we zijn op het moment dus heel hard bezig van wedstrijden hier in Orlando in Amerika. Om daarheen te gaan voor een wereldkampioenschap. En dan ben wij via ben wij daarvoor plaatst. En met mij we daar nou heen. Het zit om de bij de €16.000 in totaal ben we kwijt. En een deel daarvan met zichzelf. We moeten in ieder geval zelf garanteren voor uw eigen deel. En door middel van sponsors en acties proberen we die opvulling te krijgen. En door de acties die we doen, merk ik dat er wat meer saamhorigheid komt. Maar ik dat iedereen zei van nou, we beginnen voor. En juist er toevallig gaan ze koekacties die langs het waren terug heel drachten heen. Dus, ik vind het alleen maar superleuk. Ja. Komende vrijdag in het Fries Congrescentrum in Drachten en op 20 januari in het Posthuistheater op het Heerenveen. Dit weer de kaarroute. Bedankt voor het zien en tot na je weekend.